Nevens de minister is het belangrijk dat de opsplitsing van Boarsterhim op hetzelfde moment is als de fusie van de Friese Meren. Bob Rad voldoende dat het warpen Harskedieken en Nijbregen nog een kans krijgen om officieel haar standpunt te gaan. De gemeenten binnen net wies maar het plan van de minister. We zijn bezig met een hele nieuwe organisatie te maken. Je kent het tenminste net om dat nou nog eens even hier uit te stellen. Dat doen we dus eigenlijk zeker net. Iedereen is erop ingesteld. Politieke partijen praten allemaal elkaar. We hebben gezamenlijke begrutting ben we mee bezig voor 2013 in het kader echt van de bezuinigingen. Dat kun je net samen allemaal even stopzetten. Dit warpen Harskedieken en Nijbregen hebben lange actieviertjes in de fusie. Zij worden in de plan indeeld bij Heerenveen, maar willen liever bij Skastelan en dus bij de Friese Meren blijven. Even liep het erop dat alle kansen op succes voor het warpen oerwien, maar met het besluit van de minister is er weer een lichtpuntje. Het is wat wij altijd gewild hebben. Het proces was tot aan deze beslissing gewoon niet goed afgerond. Wij zijn halverwege afgekapt zonder enige argumentering en we konden niet mee met de fusie. De uitslag, daar kan niemand wat van zeggen, maar dan is het wel een eerlijke procesvoering geweest. De drie fusiegemeenten binnen bod vernuven door de argumenten van de minister en willen nou zo gauw mogelijk met Donner om tafel. Hij zei het aan de ene kant van, ik ben het heel dan mee eens. Er komt ook een wetsvoorstel, zoals Jum het willen, voldoende draagvlak, proces heel dag goed in, ik nevens in nijste richtlijnen. En vervolgens zei hij van, maar ik stel toch niet uit. Nou, dan op zijn minst moet je daar een gesprek over hebben.